meteen de fluweel vasthouden. Want dit is de enigste manier om hem goed te hanteren. Zo worden op vele schermscholen in ons land talloze jongeren vertrouwd gemaakt met de eerste beginselen van de schermspurt. En die wijsvinger moet die juist op elkaar zetten. Goed zo. Behalve de greep op de fluoret is ook de lichaamshouding van het grootste belang. Pas maar naar de armstrekken. Scherm is een spurt die men ook op oudere leeftijd nog met veel genoegen kan beoefenen. Elke school krijgt na verloop van tijd leerlingen die aan wedstrijden gaan deelnemen. En als er dan een kampioenschap voor de deur staat, neemt de leraar zo'n kandidaat nog eens eventjes apart. Een snel reactievermogen en een scherpe kijk op de bewegingen en bedoelingen van de tegenstander zijn een eerste vereiste. Zo, goed voorbereid, komt de man op de mat in een toernooi. Ditmaal het Nederlands kampioenschap floretschermen in Amsterdam. Hangen. Na de voorwedstrijden bleven voor de eindstrijd over de Utrechter naar Jozef Mak op de voorgrond en Kars uit Amsterdam. Het werd een boeiende partij waarin de tegenstanders beurtelings treffers plaatsten. Op een gegeven moment dacht Mak dat hij er was, maar hij moest nog even doorgaan. Het einde kwam met een meesterlijke touché waarmee Mak het Nederlands floretkampioenschap behaalde. Hij zette zo de kroon op een sportloopbaan die ook hij als jong leerling van een schermschool begon.